Inmiddels 4:45. Normaal 5:02. Met een vertraging van 10 minuten gaan we het gesprek doen met mevrouw Filia Kram. Mevrouw Kram, goedemiddag, welkom, goedemorgen op Curaçao, dacht ik. Goedemorgen, welkom nog in de uitzending. Niet meer. Het is hier ook goedemiddag intussen. Hoe laat is het daar trouwens? 12:00? 12:10. Oké, okay, ja. Nou, leuk dat we elkaar toch hebben getroffen, hè. Want ik maakte me al zorgen. Ik ken u als een hele strakke en goed georganiseerde mevrouw. Dus als ik u niet aan de lijn krijg, dan de vreesde... Ja, oké. Okay. Maar goed, één goed maar al goed. Ik was zo ontspannen dat ik de klok gewoon vergeten was. Ja, hè, kan gebeuren. Kan gebeuren. Gebeurt mij ook wel eens. We gaan praten. We gaan praten, mevrouw Kramp. En ik ben getriggerd door een stuk dat u heeft geplaatst in Esser Herald, hè. En dat is een stuk waarin u toch wel uw visie geeft. Uw visie geeft op het gebeuren in Dubai, Expo 2020. Ja. En daar heeft u nogal wat kritische noten gekraakt, heb ik gezien. En het viel mij op dat u toch wel heel snel is opgevallen dat de vertegenwoordiging daar, hè, van Suriname, die multi-etnische culturele samenleving, een beetje toch wel ondermijnd is. Vanwege het feit dat toch wel de inheemse bevolking uiteindelijk misschien wel in een andere vorm daar was, maar niet als gemeenschap zelf. Want niet die werden zichzelf. Nee. Vond u dat heel bezwaarlijk? Ik vind dat niet goed. Ja. En ik wil ook vertellen waarom ik dat niet goed. Ja, overigens ben ik niet de enige die opgevallen is. Ja. Op Facebook circuleren er... circuleerde er berichten en in die berichten kon je lezen dat mensen toch wel heel erg diep teleurgesteld waren, zo niet heel erg boos. Ja. Ik ben niet zozeer boos als wel teleurgesteld. Ja. We hebben in Suriname een multi-etnische samenleving. Zo is onze bevolking samengesteld. Ja. Dat is niet over één nacht ijs gegaan en dat heeft direct te maken met de kolonisatie van het land. Ja. We hebben ook oorspronkelijke bewoners. En daar moeten we heel blij om zijn. Want in een heleboel andere koloniale gebieden zijn die bewoners gewoon uitgeroeid. Ja. Bij ons leven ze nog. En ze zijn geen grote groep. Ja. Ze laten zich ook niet voorstaan op hun aanwezigheid. Maar ik vind dat op het moment dat je gaat nadenken over hoe je je multi-etnische en multiculturele samenleving presenteert in de buitenwereld. Ja. Dat je daar gewoon heel goed over moet nadenken. Over hoe je dat doet, want dit is een indruk die je geeft aan de buitenwereld, hoe je denkt over die mensen. Ja. En de show in Dubai was volgens mij niet een film waar je een acteur uitnodigt om te doen alsof die Indiaan is. Het was een representatie van mensen die in Suriname wonen en daar hoor je zorgvuldig mee om te gaan. Ja. Want als je als land dat zelf niet doet, wie moet het dan voor je doen? Ja, wat kan hiervan de reden zijn, de bedenkers, de organisatoren? Is dit slordig? Ja. Waarom zouden ze deze omissie gemaakt hebben, denkt u? Slordigheid, gewoon niet nadenken. Ja. Niet participatief nadenken. Dus ze zitten in hun eigen bubbel. Ja. En dan bedenken ze wat. Ja. En dan gaan ze het ook nog op die manier uitvoeren. Terwijl ik denk, weet je, hoe zag die commissie eruit? Ja. Hoe is überhaupt de samenstelling tot stand te komen? Ja. We zijn zo'n klein land met mensen die ontzettende dromen hebben en verlangens. Ja. Ik kan me ook voorstellen dat je als overheid zegt, weet je, we gaan dan en dan gaan we naar Dubai. Ja. Niet iedereen is er gelukkig over, maar daar gaat het niet om. Het gaat erom dat we er zijn. En we gaan daar ons representeren aan de wereld. En we nodigen een aantal mensen uit de gemeenschap uit om ons te helpen om daarover na te denken. Ja. En dat gaat niet langer duren en meer tijd in beslag nemen dan dat wat ze nu doen. En ik ben ervan overtuigd dat de uitkomst een veel betere uitkomst is. Want iedereen gaat zeggen, oh ja, die horen erbij en die horen erbij en die horen erbij en die horen erbij. Ja. En dan heb je ook een veel oorspronkelijkere samenstelling van je show en van wat je aan de wereld wil zien. Ja. En nu doe je iets wat boosheid oproept, weerstand, en het had niet gehoeven. Het had voorkomen kunnen worden. Dus ik denk dat het te maken heeft met slordigheid, niet verder nadenken. Ik kom trouwens op dat woord slordigheid straks weer terug. Ja. Dus niet nadenken over
voor wie doen we dit? Ja. Waarom doen we dit? Ja. Voor wie doen we dit? En, wie, en met wie gaan we dit doen? Ja. En wat willen we als, wat willen we bereiken met wat we doen? En dan kunnen we zeggen, weet je, de buitenwereld wil je helemaal niet doen, Indiaan eruit zien. Ja. Maar dan gaat het niet over, nee. Wij weten hoe die eruit zien, want ze wonen bij ons. Ja, ja. Ja, zegt u met zoveel woorden van de regisseur van dat stuk, hè? Lees de vertegenwoordiging van de Surinaamse bevolking op die expo. Die heeft op een bepaald moment, want bedoel in een andere persoon, van een andere etnische groepering, is die Indiaan toch wel tevoorschijn gekomen. Maar toch, die regisseur, die meneer of mevrouw, of die meneren en mevrouwen, die zeg maar aan het regisseren zijn geweest, aan het opmaken van het programma bezig zijn geweest, die, daar zou toch een belletje moeten gerinkeld moeten hebben van hey, wij gaan inderdaad ook onze Indianen daar presenteren, maar het is niet een Indiaan die ik meeneem. Ik bedoel, op dat moment moest toch een waking up call zijn van dit kunnen we niet maken. Het is waarschijnlijk pas opgekomen toen de mevrouw die de Indiaan speelde niet iets anders kon doen. Dus dan zijn ze waarschijnlijk, ik vul in, hè? Ik ben aan het invullen, ik weet het niet, want ik ken die mensen niet. Ja. En toen is het bij ze opgekomen en vervolgens zijn ze het gaan doen met wat ze voor handen hadden. Want ergens, natuurlijk voelen die mensen daar ook van, hier klopt er eigenlijk iets niet. Dat is niet de manier waarop we het moeten doen. Ja. Want het representeert namelijk ook de manier waarop de Surinaamse overheid met de inheemse omgaat. Ja. Het is een weergave ervan. We vergeten ze iedere keer. We vinden ze niet belangrijk genoeg. We trekken ze niet bij vraagstukken die gaan over de ontwikkeling van het land. Ja, dus uiteindelijk representeert het Suriname. Vandaar dat ik ook de titel meegaf. Ja, Suriname tentoongesteld. Ja. Dat is wat we dus zijn. Ja. We gaan niet zorgvuldig om met elkaar. En dat maakt dat we ook boosheid hebben en trauma's hebben en onuitgesproken dingen hebben. Ja. Ja, en dan zijn mensen boos, want je kunt het niet terugdraaien. Ja. En ik suggereer van, ja, weet je nog eigenlijk, ik suggereer niet. Ik vind dat als je zo'n ommissie maakt, dat het van leiderschap en grootheid getuigt. Dat je dan zegt, sorry. Daar hebben we niet over nagedacht. Dit is onze schuld. Ja. En een echte verontschuldiging, die zegt, dan zeg je in diezelfde verontschuldiging ook, we beloven u bij deze dat we het daarna nooit meer gaan doen. Ja. Bij alle dingen waar we Suriname in representeren, zullen we beter nadenken over hoe we dat doen. Sterker nog, we gaan het met onze hele bevolking doen. Ja. Dan heb je een hele goede excuus geformuleerd. Je zult toch de mensen van wie in wiens land we wonen negeren? Ja, onbegrijpelijk. Ja, nee, maar nogmaals, u noemt het slordigheid. Ik noem het gebrek aan een visie. Gebrek aan leiderschap in de zin van waar wil ik met mijn volk naartoe? En wie waar bestaat mijn volk uit? Klopt. En als je als leider van het land daar geen oog voor hebt, ben je nog een waardige leider? Nee, dat klopt. Ik denk dat daar geen oog voor is. Maar even terug, hè. Ik heb een heleboel kritiek op de president. Maar de president doet niet alles in zijn eentje. Er zijn mensen om die president heen die die president helpen. Ja. Maar kennelijk is het bij die mensen ook niet, komt het ook niet boven poppen. Dus de president houdt zich niet bezig met de samenstelling van zo'n groep. Ik mag hopen van niet. Nou ja. Maar de mensen die zich daarmee bezighouden, die zouden zich bewuster moeten zijn. Ja. En de president had kunnen formuleren als opdrachtgever, ik weet niet of hij de opdrachtgever was. Denk u erom, in die groep moet gerepresenteerd worden door alle etnische groepen van Suriname. Ja. Nou, ik ben het gedeeltelijk met u eens, hè. De president blijft eindverantwoordelijke. Ja. En ik neem aan dat hij toch wel enige contouren van dat bezoek aan Dubai qua programma ook doorneemt met zijn mensen, hè. En dat hij daarin toch de goede instructies geeft. Hè? Bedoel, Ik heb daar een hard hoofd in. Ik denk dat de president, dat president Santokki, en ik weet wie president Santokki is, ik ken die man, ik heb geen hekel aan hem.
Ik vind hem ook vriendelijk over het algemeen. Maar ik vind hem als president, vind ik hem een hele niet goede leider. Laat me het zo formuleren. Ja. Want het gaat er ook om welke energie en welke ideeën. En hoe praat je over je volk? Ja. Hoe praat je over de bevolking? Ja. Hoe praat je over de toekomst van die bevolking? En kennelijk doet hij het niet op een manier die inclusief aanvoelt. Hij gebruikt wel het woord bronkidari. Ja. Dat gebruikt hij heel veel. Ja. Maar dat woord is nu een stopwoord geworden. Want hoe ziet dan die bronkidari eruit? Ja. En hoe gaan we dat realiseren? Daar hoor je hem nooit over. Ja, precies. En bronkidari is niet, zeg maar, één roos en alle anderen worden vertegenwoordigd door die roos, toch? Nee, ja. Dat is niet de bronkidari. Ja. En ik krijg de indruk dat dat bewustzijn, dat bij dat gebruik van dat woord hoort, niet bij de president aanwezig is. Dat idee krijg ik. Van de manier waarop ik zie hoe hij, hoe de dingen worden samengesteld, hoe het er daarboven in Suriname er verder uit gaat zien. Dus ja, daar heb ik regelmatig kritiek op. Niet dat mijn kritiek gehoord wordt, want ik ben iemand van de diaspora. Maar juist omdat ik in de diaspora ben, heb ik er kritiek op. Want de president nodigde de diaspora uit om mee te denken. Ja. Nee, de president nodigde de diaspora uit om zijn kapitaal daar te brengen. Ja. Maar kapitaal is niet alleen maar geld. Mm-hmm. Kapitaal is ook bewustzijn, is ook spiritualiteit, is ook cultuur, is ook wat je met elkaar deelt anders dan geld. Ja. En daar komt weinig van terecht. En ik ben van de diaspora die met name naar het culturele gedeelte kijkt. Ik kijk ook naar het geldgedeelte hoor. Ja. Maar daar gaan we het straks over hebben. Ja. Maar ik kijk ook naar het culturele gedeelte. Ja. En die multiculturaliteit, die komt niet goed. Die komt niet goed uit de verf, niet als ideologie. Meer als gewoon, bronkidari. Dan denk ik, zelfs dat is niet onze verdienste. Zijn een bronkidari, ondanks ons. Ja, zijn dat woorden die feitelijk, intrinsiek totaal niet van betekenis is? Ja, we gebruiken het maar, bronkidari. Maar puntje bij paaltje, om dat tot uitdrukking te brengen, zie je dat ze dan kardinalen enorme grote omissies maken. Onzorgvuldig, nalatig. Ik vind ons onzorgvuldig, ik vind ons nalatig. Ja. En die onzorgvuldigheid, die doordrenkt alles. Want je ziet het ook bij de manier waarop bijvoorbeeld de president omgaat met de mensen, met zijn gastheren. Ja. Ik noem maar even iets. Hij had een speech die niet heel erg lang duurde, waarin hij Emirati en alle aanwezigen in de zaal uitnodigt om zaken te komen doen in Suriname. Ja, ja. En in zijn welkomstwoord, echt in de tweede minuut niet eens, begint hij de first lady welkom te heten. Nou, dat is echt ongehoord. Zij is niet de gastvrouw. Nee. De gastvrouw zijn die mensen van die Verenigde Arabische Emiraten. Ja. En als je een speech houdt in een buitenland, als leider van een land, dan begin je met de grani te geven aan de mensen van het land. Ja. Maar hij begint de grani te geven aan zijn vrouw. En dan denk ik, het moet niet gekker worden. Ja. We zien nog een aantal zaken, mevrouw Kramp. Naast het feit dat u inderdaad de vinger hebt gelegd, vind ik op een hele essentiële zaak, die kwestie rondom de Indianen. En daar valt nogal, thuis iets te corrigeren, zo snel mogelijk. Ja. Dan zien we dat de president... Met goede excuses. Ja, goede excuses, oprechte excuses aan alle Surinamers en aan de inheemsen in het bijzonder. Ja. En volgens mij zijn Surinamers hele vergevingsgezinde mensen. Dus als die excuses oprecht zijn... Ja. En je geeft aan hoe je de volgende keer... Want dat moet je in die excuses vertellen, hoe je het dan de volgende keer gaat doen. Ja. Want excuses betekent dat je aan een ander vraagt om je te ontzien van iets wat erg was wat je gedaan hebt. Dus dan moet je aan die ander gaan vertellen hoe je de volgende keer gaat doen. Maar waarom zouden we anders je excuses geloven? Ja. Dus het is zo bazaal. Het zijn dingen die je als kind op de latere school leert. Ja, duidelijk. Dan zien we dat hij dus, Dubai kennelijk als een oplossing voor zijn financiële problemen ziet. Daar moet het gaan gebeuren. Het is een beetje toch wel, zo lijkt het, wanhopig.
zeg maar propageren van investeren in de zin van dat investeerders richting Suriname zeg maar moeten komen. Daar komen we straks op terug, maar we zien dat, dat zij, de president en de minister van Buitenlandse Zaken, toch wel een beeld schept naar Suriname toe, alsof men grote zaken doet in Dubai. Is dat een beetje voor de gekhouderij? Hoe bekijkt u dat aspect? Weet je, voor de gekhouderij, dan is het alsof ze daar met een plan gaan om Suriname voor de gek te houden. Ik denk dat het zo niet werkt. Ik denk dat de president nog steeds op verkiezingscampagne zit, in zijn hoofd. Ja. En dat hij daarom nog steeds verkiezingstaal uitslaat. Mm-hmm. Daarom denk ik dat. Een paar weken geleden hoorde ik luisterde ik naar een interview en daar zat een hele bekende Surinamer in, die in de diaspora zit en die adviseur is van de president. En iemand zei tegen hem, maar die president doet nu niet wat hij zegt. En vervolgens antwoordde die man, maar dat was ook verkiezingstaal. En toen dacht ik, kijk, dat bedoel ik. Ja. Dus kennelijk is er een wereld van verschil tussen wat je doet om mensen aan te trekken, te lokken. Ja. En de werkelijkheid die je elke dag leeft. Ja. Nou, als dat zo is, als dat zo is, en je bent je er niet bewust van, dan moeten mensen helpen je dat bewustzijn bij te brengen. Ja. Ja. Zo kijk ik naar mijn rol. Mm-hmm. Maar als je bewust bent en je blijft het doen, dan ben je wat aardig bezig, ja. Ja. Want dat betekent dat je weet dat het niet waar is, dat je weet dat je land het niet aan kan, ja. En dat je vervolgens dingen gaat doen om mensen in je land goed te stemmen en om de buitenwereld goed te stemmen. Ja. Nou gaat het feit dat de president de hele wereld heeft uitgenodigd om in Suriname zaken te komen doen, dat gaat niet zo vaart lopen. Ja. Want wat we in Suriname vergeten, is dat de hele wereld weet hoe we in elkaar zitten. Dat we onze afspraken niet nakomen, dat we slordig zijn. Ja. Dat we het ene zeggen en het andere doen. Ja. Weet je, vanaf het moment dat er internet is, kunnen we dus onze gekke dingen niet meer bij ons houden. Ja. De hele wereld kijkt naar ons. Ja, klopt. En dan kunnen we zeggen van weet je, wat moet ons dat nou, dat zo zijn zij. Maar we zijn niet groot genoeg om die grote broek aan te trekken. We zijn geen Amerika, mm-hmm. We zijn geen Japan, we zijn Suriname. En dat is een klein land, ergens in de Amazone. En dat toevallig heel veel grondstoffen heeft, waar anderen jaloers op zijn. Voor de rest niks. Ja. En dat is niet, daar hoeven we ons niet voor te schamen, laat me dat erbij zeggen. Ja. Ja. Dat is wat we zijn. Dus daar kunnen we gaan kijken, maar wat maakt ons dan, want we vinden dat we bijzonder zijn, wat maakt ons dan bijzonder? En hoe kunnen we zorgvuldig, met aandacht, met liefde en met warmte gaan werken aan dat imago dat we van onszelf vinden dat we willen uitdragen. Mm-hmm. Want het imago dat we nu proberen uit te dragen is verkiezingstaal en het is niet onze werkelijkheid. Ja, ja, maar met verkiezingstaal lees dus het feit dat het geen werkelijkheid is, kun je natuurlijk de buitenwereld niet enthousiast maken om uiteindelijk naar Suriname te komen. Hebt u de indruk, als u dat allemaal zo ziet, hè, wat er gebeurt, hebt u de indruk dat deze missie goed voorbereid is? Kijk, zaken doen is niet zomaar van de een op de andere dag ergens aankloppen en zeggen, ik ben president, of ik ben minister van Buitenlandse Zaken, of ik ben de ambassadeur van Suriname in Den Haag, en ik kom hier broodjes verkopen. Dat gaat toch niet zo? Nee, dat gaat niet zo. Dat gaat in de echte zakenwereld, grote zakenwereld, gaat dat niet zo. Ja. Maar u vroeg me wat mijn indruk is van de voorbereiding. Ja. Ja. Ik denk dat het op zijn Surinaams is voorbereid. Kunt u dat toelichten? En daar bedoel ik mee, daar bedoel ik mee dat we dus niet denken vanuit de ander, maar we denken vanuit onszelf. We denken van, zo zijn wij en zo is de wereld. Ja. Nee, wij zijn echt een uitzondering in de wereld, zoals we dingen doen. Ja. Weet u, ik heb bijvoorbeeld gevolgd hoe Guyana, de president van Guyana, zich heeft gepresenteerd op dezelfde expo van Dubai. Ja. Dat was een wereld van verschil. Ja. En waar verschillen de verhoudingen? De verhoudingen klopten. Ja. Zijn echtgenote zat niet bij alle zakelijke dingen die hij deed. Helemaal niet zelfs. Ze had nagedacht over hoe ze zich wilde representeren. Ja. Dus ze trok kleding aan van een Guyanese ontwerper. Dus daarmee promoten ze ook iemand in haar land. Ja.
En daar is dus over nagedacht. Ja. Daar is in Suriname niet over nagedacht. Mm-hmm. En ik denk dat er, omdat we niet willen leren van anderen, dat het daarom dan ook zo gaat. Want er zijn toch mensen in Suriname die in de diplomatie gewerkt hebben. Ja. En die anderen, die Suriname daar vertegenwoordigd hebben. Mm-hmm. Die mensen die lopen in Suriname rond. Mm-hmm. Er zijn toch cursussen waar je kunt leren hoe je je beweegt op het toneel van de waar de grote wereld je ziet. Hoe je je daar beweegt als president. Ja. Dat je een vrouw hebt, dat is helemaal niet relevant. Ja. En als je er bij je hebt, dan zit ze over het algemeen in een programma, want dat heb je ook. Ja. Dan zit ze over het algemeen in een programma van de spouses, van de echtgenoten, van de leiders die daar zijn. Ja. Want ze neemt niet. Ze is no part of the deal. Ja. Vond u haar storend? Vond u haar storend in zeg maar. Ja, ik, en het gaat niet over die vrouw, hè, want ja. Daar moet je dan ook heel erg. Voorzichtig zijn. Maar nee, we hebben het nu over de First Lady. Laten we dat onderscheid maken. Hè? Het gaat over de vrouw die we First Lady noemen. Ja. De echtgenoot van de president. Ja. Daar gaat het over. Ja. Op het moment dat de echtgenote van de president constant onderwerp van spot is. Ja. Onderwerp is van belachelijkheid. Ja. Dan wordt de president zwak. Ja. De president. Whoever that may be, het presidentschap is een instituut. Ja. Dat moeten we sterk maken. Ja. Daarom was ik ook een van de mensen toen, destijds, ja. 12 jaar geleden intussen, die het toch echt een hele domme zet vond om Boutersen als president te kiezen. Want daarmee maak je het instituut zwak. Ja. Ik heb het niet tegen die man, ik heb het over het instituut presidentschap bij een democratie. Ja. Daar heb ik het over. Ja. Ik heb het dus uit de persoon weggehaald. Ja. En gezegd, dit zijn de instituten. Dat zijn de dingen waar we goed voor moeten zorgen. Ja. En als we goed voor ze zorgen, dan is het goed voor ons. Het is goed voor de wereld. Ja. En in dat opzicht heeft Suriname er helemaal niet over nagedacht. Daar gaan we slordig mee om. Dus is de First Lady alsof de First Lady president is. De First Lady is geen president. Ja. De First Lady is de echtgenoot van de president. Ja. En vanuit de grondwet gezien heeft ze net zoveel burger als iedere andere Surinamer. Ja, en hoe dat ze met hem getrouwd is en dat we er privileges geven omdat, ja, weet je, dat is ook wat die vrouw zo anders de hele dag thuis zitten. Ja. Wat natuurlijk ook belachelijk is, maar dat hoeft helemaal niet. Ze kan ook gewoon de werk gaan doen. Ja. Dus waar dat hele idee vandaan komt, we bouwen systemen na waarvan we niet snappen waar die systemen voor bedoeld zijn. Als ze dan zich bezighoudt met de Surinaamse bevolking, dan doet ze dat om de president te versterken. En niet om zelf op de voorgrond te komen. Want ze is niet gekozen. Ze moet zichzelf ze moet zich niet klein maken, maar ze moet zichzelf heel dienstbaar maken. En dat doet ze niet. Ja. Ze is geen adviseur van de president. Nee. Niet formeel. Natuurlijk praat ze met de president thuis over zijn werk. Ik bedoel, of course. Logisch. Maar op het podium hoort ze niet thuis. Ja, maar de mensen. Ja, ik bedoel, de mensen die. Je hebt een bataljon aan ministers die mee zijn gereisd. Een ambassadeur die in Nederland gevestigd is meegegaan. En ik neem aan dat er wat adviseurs ook het leest ter ondersteuning van de president daar zijn. Dat zijn toch mensen die dat allemaal. Ik ga ervan uit dat zij op een strategisch niveau in complexe dossiers toch wel goed in hun werk zijn. Dat ze dit soort van omissies toch wel moeten kunnen zien en de president daarop zouden moeten kunnen bijpraten als de president het zelf niet ziet. En dan ter plekke die correctie plegen. Nou, weet u wat ik opmaak uit wat ik lees en hoe ik zie hoe dat gaat? Ja. Dat er de president intussen zich heeft omringd met mensen die aan hem vertellen dat hij de prachtigste kleren aan heeft. En wat mij betreft is hij een keizer zonder kleren. En dat is hij heel snel geworden. Ja. En door zijn echtgenoten op die posities te houden, laat hij nog meer zien hoe hij een keizer zonder kleren is. Hij hoeft zijn presidentschap niet met die vrouw te delen. Hij mag het niet eens met haar delen. Punt. Ja. Dus we moeten die discussie niet eens meer aangaan. Het parlement moet gewoon zeggen, die vrouw die is, dat is uw echtgenote. Daar hebben we over, we hebben in Suriname hebben we bedacht om dat ding ook First Lady te noemen. We maken het raamwerk waarbinnen ze kan opereren. Dat raamwerk is uitsluitend
sociaal. Ze representeert Suriname niet in de buitenwereld en helemaal niet zakelijk. Want we kunnen haar daar niet op aanspreken. Ze gaat net zoals alle andere Surinamers haar stinkende best doen om het presidentschap, als presidentschap, als structuur, als systeem, te versterken. Nee, we hebben het zo ingericht dat er mensen zijn in Suriname die denken en die zeggen het ook, dat de First Lady een instituut is. Dat is niet waar. Nee. De First Lady kan geen instituut zijn, want een instituut in een democratie is een instituut dat, iets wat we kunnen controleren, ja. Iets wat goed is voor ons. Ja. En de First Lady, zoals het nu wordt ingericht, hè? Dus ja. Ik heb het niet over die persoon. Nee, we hebben het nu over de First Lady. Ja, ingericht ja. Wordt. Ja. Dat is desastreus. Ja. Want ik vertelde net over de opening dat die dan First Lady groet. Maar denk je dat al die Emiraten die daar zitten hebben gehoord? Ja. Ik heb het gehoord, dus ze hebben het ook gehoord. Ja, tuurlijk. En de diplomatie is niet voor niks uitgevonden, hè? Ja. De diplomatie is uitgevonden om op een hele correcte manier de dingen te doen zodanig dat ook als je qua van cultuur verschilt, dat je met elkaar over de brug kunt lopen. Nou, niemand loopt over de brug op het moment dat de president van Suriname eerst begint met zijn vrouw te groeten. In een internationaal gezelschap waar hij gast is en de gastheer er zit. Dat is onbeschoft. Ja, heb je de indruk, men zegt, hè, dat soms de man de jurk aangedaan heeft en de vrouw de broek. Ja. Met alle respect, hè, even bedoel, dit is niet de eerste keer, we zien keer op keer dit soort van vertoningen. En de president, die laat het maar gebeuren. Is het niet zo dat die mevrouw uiteindelijk toch enige overwicht heeft op de president, zijn keuzes, zijn doen en laten? De keuzes die hij maakt, waardoor hij waardoor hij deze blunders kan maken. Die mevrouw is geen domme vrouw. Ik hoor dat ze een top juriste is. Dus ze is ook intelligent nog. Ze is niet intelligent, dat is onzin. Want als ze intelligent was, dan zou ze in de gaten hebben dat wat ze doet niet in het voordeel van het land is dat ze moet dienen. Dus ze is niet intelligent. Nee, maar dat punt Ik wil die mythe gelijk de wereld uithelpen. Ja. Ze heeft gestudeerd, ja. Dat heb ik ook. Ja. Maar ze is niet intelligent en ze is niet wijs. En hoe komt op het moment dat je een intelligente vrouw bent en wijs bent, ja. En je weet wat de opdracht is van je echtgenoot, want dat weet je. Ja. Hij is een politicus, hij heeft een hele belangrijke opdracht, namelijk het land dat hij dient naar betere plekken te brengen. Dan ga je dat versterken. Ja. Maar niet jouw ego. Pardon? Nee, natuurlijk niet. Maar ik vind dat we in Suriname veel te veel begrip hebben voor ingewikkelde gekke dingen. Dit is gewoon waanzin. Dit is nonsens. Ja, onzin. Mevrouw Kraam, mijn punt is dat die president het allemaal laat gebeuren. Kennelijk is er in die relatie toch ergens een overwicht van de presidentvrouwen, waardoor iedere keer dit soort van blunders gemaakt worden. Ja, weet u, ik kijk er ook naar en ik heb ook af en toe dat ik denk, wat is dit? Maar ik vind het niet kies om te praten over of hij of niet wel overwicht op haar heeft, of dat zij de broek aan heeft, et cetera. Want als ze de broek goed aan had, dan had ze hem in een ander pak gehezen. Maar dat heeft ze dus kennelijk ook niet goed aan. Hmm. Waar het me echt om gaat, het gaat me helemaal niet om hoe ze zich kleden en al, want dat vind ik allemaal, minor stuff. Het gaat om de rollen. Juist, ja. Het gaat om de rollen. Ja. En dat is dus wat we ook in Suriname communiceren. Dat is, weet u, we realiseren ons veel te weinig. Ik heb het me gerealiseerd op residentie, dan ben je aan het mijmeren. Dan denk je, er is in Suriname een generatie mensen van onder de 50 die niet weet hoe het hoort. Ja. Die niet weet, met elkaar die gewoon niet weet hoe het hoort, omdat ze leiders hebben die niet weten hoe het hoort, omdat ze leiders hebben die wiens ego belangrijker is. Kijk, de president, het is wonderlijk wat er gebeurd is. De president had, toen hij politicus was, liep hij niet zo met zijn vrouw rond. Nee. Hij was niet getrouwd. Sterker nog, volgens mij wist niemand wie die vrouw is. Klopt. Ik denk dat nog steeds niemand weet wie ze is. Mm-hmm. We weten niet waar ze geboren is. We weten niet waar ze vandaan komt. We weten de jeugdverhalen niet. We weten niet met wie ze op school gezeten heeft. Je kunt zeggen dat het niet belangrijk is. Het is wel belangrijk. Mm.
hartstikke belangrijk. Want hij heeft haar op een stoel gehezen. Ja. En vervolgens trouwt hij met haar. Mm-hmm. Dus hij wint de verkiezingen. Ja. Met een heleboel beloftes. De belangrijkste belofte is dat hij zijn best gaat doen om Suriname uit de spiraal van corruptie te halen. Dat is een belangrijke belofte. Een belangrijke belofte is dat hij een eind gaat maken aan de corruptie en aan het nepotisme. En die man zit nog geen week op de stoel van president. En hij draait om als een blad om een boom. En ik denk, en dan denk ik, wat is hier gebeurd? Ja. Wat? En dan vervolgens, in de week van zijn inauguratie trouwt hij ook. Dan kan ik me ook voorstellen dat mensen, niet de mensen gaan dan dingen vertellen, want dat is wat mensen doen. Ja. En ik vond het vanaf het begin vond ik het al niet zo, de manier waarop hij dat deed, niet zo handig. Ik heb er zelfs een blog over geschreven. Ik heb het de olifant in de kamer genoemd. Ja. Dit moet je niet willen, want dit gaat alleen maar brokken geven. Alleen maar brokken. Maar eens erdoor. En dat is wat we dus zien. En vervolgens is de president niet bij machte meer, of misschien nooit geweest, maar dat weten we niet, want we hebben hem nooit als president gezien, om dit beeld te keren. Terwijl deze president bij uitstek degene is geweest die van de Surinamers het mandaat kreeg om rigoureus af te rekenen met al die gekke dingen die hij nu doet. Ja, en precies. Hij heeft het niet gedaan. Ja, en hij begint met name, bij het begin, om een van de zaken die hij als verkiezingsbelofte gemaakt had, breken met het regelen van familie en vrienden. Ja. Dan is het niet een verre neef die hij gelijk ergens een goede positie geeft. Het begint bij zijn eigen vrouw. Het begint bij zijn echtgenote. Ja. En als daar kritiek over gegeven wordt, dan reageert hij er af en toe ook op. En dan denk je, dat moet je niet doen. Je moet naar die kritiek luisteren. Je moet begrijpen waar die kritiek voor bedoeld is. Ja. En ga er alsjeblieft je voordeel mee doen. Want die mensen die kritiek formuleren, want ik lees die dingen af en toe, die doen het niet om je te pesten. Die doen het omdat ze willen helpen om de belofte die je hebt gemaakt te realiseren. Daarom doen ze dat. Ja. Ik bedoel, ik schrijf dit artikel niet omdat ik vind dat meneer Santokki weg moet. Nee, sterker nog, ik vind dat meneer Santokki op die stoel moet blijven. Mm-hmm. En ik vind dat hij heel gauw afscheid moet nemen van de gektes die hij nu aan het uitspoken is. Ja, en ik vind dat hij moet gaan doen wat hij Surinamers beloofd heeft. En het is nog net niet te laat. Ja. Over een half jaar kan hij het niet meer. Is iedereen zo verschrikkelijk kwaad op hem. Ja. En ook op zijn echtgenote. Terwijl die vrouw voor ons geen partij is. Ja. Ze is geen partij. Dus maak ook geen partij van haar. Maar ze zit ook in een gepanzerde auto met een heleboel bodyguards om haar heen. Ja. Waarom doen we dat? Ja. U zei ook van het lijkt alsof zeg maar Suriname een privéonderneming is geworden, een familiebedrijf. Ja. En waarom zegt u dat? Om de manier waarop de president dat inricht. Ik bedoel, op zijn kabinet zit zijn dochter en zijn echtgenote. Ja. En dat zijn dus geen mensen. Als je een privéonderneming hebt, dan zijn dat de mensen die je omringen. Ja. Maar dan doen ze het nog beter, want de uitkomst van de onderneming is hun pensioen later. Ja. Dat is voor politici niet zo. De uitkomst van de onderneming is van hun resultaat is niet hun pensioen, zeker niet in Suriname. Want het eerste wat ze doen wanneer ze binnenkomen is graaien. Mm-hmm. Dus, come on. Ja. Het is een familiebedrijf, omdat de president, ik weet nog dat ik het hoorde, dat ik dacht, ik mag toch hopen dat iemand in het parlement tegen hem zegt, president, dat gaan we zo niet doen. Ja. Dat hij zegt, ze is de meest gestudeerde vrouw van Suriname. Hm. Dan denk ik, ik mag toch hopen dat er een paar beter gestudeerden zijn in Suriname, want dit is gewoon domheid. En weet je, ik vind het ook vreselijk om over die president en zijn echtgenoten te praten. Want als echtpaar boeien die mensen me helemaal niet. Nee. Ze zijn niet knap, ze zijn niet rijk. Er zijn geen filmsterren. Ik praat erover omdat ze mensen zijn die macht gekregen hebben van een volk dat geholpen moet worden in haar volgende zone van ontwikkeling te komen. Daarom praat ik over ze. Ja. Want voor de rest boeien ze me niet. Ja. Als we kijken naar het thuisfront, hè, waar de ellende tot over de oren lezen bij de mensen is gegroeid.
De 80% hoorde ik laatst, lees onder de armoedegrens, ja. moet met pijn en moeite zien om de eindjes aan elkaar te knopen. En dat zien we aan de andere kant, dat de president met zijn vrouw en zijn dochter, ik blijf het een beetje familiair houden, zijn vrouw en zijn dochter en nog een aantal vrienden, voor een bedrag van tenminste 900.000 US dollar, daar zich wanen in de luxe. Ja, dat is een schandaal. Dat is een van de schandalen van de manier van de huidige president. Mm-hmm. Het is een groot schandaal. Ik vroeg net over wat er dan niet goed aan is. Ja. Ik ga even terug in de geschiedenis. En ik laat Suriname even rusten. Ja. Er zijn voorbeelden in de geschiedenis van presidenten die hun vrouw op een stoel hezen. En het is nergens goed afgelopen. Nergens. Mm-hmm. Dus het gaat de Suriname ook niet goed aflopen. Ja. Ja, nee, duidelijk. Ik bedoel, als hij hiermee doorgaat, gaat het niet goed aflopen. Mm-hmm. Dat, en volgens mij voelen Surinamers dat ook. Alleen zijn ze niet bij machten het tijd te keren. En ik zeg, jullie zijn wel bij machten het tijd te keren. Jullie hebben een democratie. Zorg dat je weer in die democratie gaat zitten. Zorg dat de DNA er ook weer in gaat zitten. Ja, dat is jullie opdracht. Heeft hij geloven? In plaats van alleen maar pijn te hebben en zorg dat de president gaat doen wat hij jullie beloofd heeft. Stappen jullie in jullie eigen democratie, nemen jullie de heft in handen en zeg gewoon tegen deze president, als jullie op deze manier doorgaan, dan komen we met potten en pannen de straat op en dan jagen we jullie echt weg. Want dat mogen ze, wat doen die mensen? Wat doet de first lady in een gepantserde auto met een heleboel bodyguards? Ja. Why? Ja. Why? Ja. Kennelijk zijn er dus redenen om die mensen zo te beschermen. Of ze willen zich groter maken dan het is, toch? Want, dan zijn ze ook schadelijk. Ja. Ja, nee, duidelijk. Maar even terug dus, even die kwestie rondom het feit dat ze zoveel geld tegenaan hebben gegooid. Ik bedoel, zal dat tsunami ooit weer, zeg maar, zal tsunami dat ooit kunnen terugverdienen? Nee, want dat zou betekenen, om even terug te komen op wat ik schrijf in het artikel en waarvoor u mij ook heeft uitgenodigd, dat Dubai dat dus een investering was op de klassieke betekenis van het woord. We gaan er naartoe, we gaan het beste van onszelf tentoonspreiden, gaan we laten zien. En vervolgens gaan er mensen daar zijn die ons aantrekkelijk vinden en die gaan naar ons toekomen en die gaan met ons zakelijke overeenkomsten willen sluiten. Ja. Nou, het enige wat we hebben kunnen laten zien, of wat we hebben aangetoond daar, is onze culturele diversiteit. Ja. En die hebben we ook verminkt. Maar voor de rest, we hebben geen grote industrieën. Helemaal niet één. Ja. We hebben grondstoffen. Ja. Maar dat weet de hele wereld intussen al. Ja. En volgens mij zijn die helft van de grondstoffen al verkocht. Ja. We hebben een bevolking die armoede leidt. We hebben een democratie die we slecht onderhouden en die iedere keer brokkelt door onze eigen stommiteit. Mm-hmm. Ik ga die Nederlanders hier echt niet de schuld van geven, dat doen we zelf. Ja. En wat gaan we dan verkopen? Dus als het een investering zou zijn, een doelbewuste investering, dan betekent dat uit die 900 miljoen er minstens 10 keer 900 miljoen terug moet komen. Ja. Want anders was het de moeite niet waard. Ja. Maar het gaat niet terugkomen, want ik schreef in het artikel ook, de mensen die serieus zaken willen doen, echt gewoon heel serieus, in een nieuwe tijd, want daar praten we over, in de 21ste eeuw, die doen geen zaken eventjes zomaar op een beurs. Hm. Die gaan hun proposities goed inrichten, die onderzoeken hoe het in het land geregeld is, heel goed, die sturen er zelfs de kennis op af. En dan kijken ze en dan denken ze, nee, dit land is instabiel. Ja. De president die kan geen maat houden. Ja. Hij heeft veel te veel ministers. Veel te veel. Ja. Hij heeft een groot ambtenarenapparaat dat echt een waterhoofd is. Ja. Ze onderhouden hun eigen, zelfs in de fysieke zin onderhouden ze hun ministeries niet. Want als je er komt, je weet niet wat je ziet. Ja, staat erbij alsof je morgen naar beneden valt. Juist. Dus weet je, dat gaan we niet doen. Dus blijven we overgeleverd aan fondsen, aan steun van andere landen. Ja, ja. Bovendien, waarom moet de president zaken gaan doen?
Hebben we daar geen ondernemers voor in Suriname? Wat is dat? Wat is dat? Ja. What's that? Dus, nee, als je het mij vraagt, het is weggegooid geld. Ja. Het is ook pijnlijk, want Suriname kan het geld nu echt op verschillende andere manieren gebruiken. Ja. Ze hebben het echt hard nodig. Ja. En er is dus niet over nagedacht. Want als je erover nadenkt, dan heb je ook je propositie helder. Ja. En die communiceer je dan dus ook met je bevolking. Mm-hmm. Dan snappen mensen, oh, maar de president gaat daar en daar en daar naartoe, omdat hij dit en dit en dit voor ons wil. Bovendien, je moet maar eens goed luisteren wat ze allemaal verkondigen. Ze hebben geen focus. Ze willen alles op hetzelfde moment. Ja, ja. Ja, ik bedoel, ja. Kies een paar thema's en ja. Focus daarop. Ja, ja. U zegt met zoveel woorden dat dit een maatje te groot is voor Suriname. Suriname had gewoon zich, lees bij de realiteit van de dag moeten houden. En met name kijken naar wat zijn de uitdagingen lokaal. En probeer van daaruit te werken aan een betere toekomst voor je mensen. In plaats van, dat is wat ik, ja, toch? Ja, dat is wat ik zeg. Maar dit ja, is, ja. Regel eerst je interne huishouding. Ja. Zorg eerst voor dat de basics van je land goed zijn ingericht. Want vanaf de onafhankelijkheid hebben we dat niet gedaan. Ja. Zorg ervoor dat het onderwijs bij de tijd komt. Zorg voor een betere infrastructuur van je gezondheidszorg. Dat je bevolking gezonder is. Ja. Want met een zieke bevolking ga je ook geen succes boeken. Precies. Zorg ervoor dat je fysieke en je mentale infrastructuur, dat mensen niet constant hoeven te bedelen. Mm-hmm. Zorg ervoor dat je first lady niet met pakketjes rondloopt langs huizen. Mm-hmm. Jeetje, ja. Mina zeg. Ja. Dus zorg er gewoon voor dat het eerst binnen goed geregeld is. En dan zullen mensen zeggen, ja, maar we hebben haast. Nee, we hebben geen haast. Als we onafhankelijk zijn, als we ons eigen land zijn, en het hele begrip onafhankelijkheid moeten we voor een deel relativeren, want niemand staat in zijn eentje. Maar als we onafhankelijk zijn als natie, dan gaan we eerst onze systemen beter inrichten om ons te helpen om vooruit te komen. Mm. En zoals ze nu ingericht zijn, zijn ze voor een deel nog koloniaal. Ze helpen ons niet. De president heeft alleen macht. Dat is ook zoiets. Dat is niet goed. Dat komt ook van de vorige president. Ja. Dus we hebben heel veel huiswerk te doen. Ja. En dat is niet erg. Want het is ons eigen huis schoonmaken. Mm-hmm. Weet je, op het moment dat je bezig bent je eigen huis schoonmaken, dan kun je ook heel erg blij van worden. Maar dan zie je van, hé, dit moeten we veranderen, dat moeten we veranderen. Oké, en nu zijn we ready. En het hoeft niet zoveel tijd te kosten. Want we doen alsof het heel veel jaren gaat kosten. Nee, op het moment dat je als president in staat bent om een hele goede missie te formuleren. Om te communiceren met Surinamers. En weet je, die missie mag niet langer dan een half A4'tje zijn. Ja. Want al die dingen die we componeren, dat slaat helemaal nergens op. Ja. Dat we gewoon zeggen, weet je, over 5 jaar willen we dat in Suriname dit, dat, dat. 4 dingen, niet meer. Wat zou wat u betreft, over 5 jaar. Wat zou wat u betreft de speerpunten moeten zijn? Zouden moeten zijn het onderwijs. Ja. Maar daar hebben we echt schandalig verwaarloosd. Daarom kunnen sommige dingen gebeuren, want mensen in Suriname zijn echt onderontwikkeld. Zelfs mensen met academische titels, wanneer die ze voorbij komen, dan denk ik, hoe kom je hierbij? Leg eens even uit. En als je het vraagt, zijn ze beledigd? Dat is één, dus onderwijs, gewoon goed onderwijs, beter onderwijs, voor alle kinderen gelijk, voor allemaal, ongeacht of ze arm of rijk of et cetera zijn, een degelijk onderwijssysteem, goede leraren, want dat wat we nu hebben, dat is ook voor een groot gedeelte zwak, goede gezondheidszorg, die uitgaat van de kracht van mensen en niet van de ziekte, want we hebben nog steeds dat ziektemodel uit de vorige eeuw, terwijl er betere modellen in de gezondheidszorg wereldwijd zijn, dus een goede gezondheidszorg en een hele goede sociaal programma voor de mensen die net niet mee kunnen gaan, maar die zul je altijd hebben, om te zorgen dat die mensen in elk geval iets hebben om aan hun kinderen te dromen. Want het feit dat je in armoede geboren bent, hoeft niet te betekenen dat je in armoede sterft. Ja, maar op het moment dat je als president in staat bent dat uit te leggen, daar iets voor te formuleren, weet je, dan komen er andere soorten investeerders, hoor. Dan kan ik je op een briefje geven. Ja. Maar ja, weet je, we hebben het zo ingericht dat ze sponsors rijk worden. Ja. Prisant. En de belastingbetalers alleen maar armer worden, de kiezers. Ja. En uiteindelijk worden de kiezers in Suriname iedere keer gebeten. Ja, ze laten zich ook bijten.
Want als er één president is geweest die heel concreet heeft gezegd wat hij ging doen, en vervolgens heel concreet dat niet doet, is het deze president weer. En ik vind het jammer, want ook ik had geloofd dat hij een betere president zou zijn dan wat we ervoor hadden. Maar hij bewezen dat hij het niet kan. En ja, dan vraag je aan me, maak je de grond? Ik zeg het regelmatig, de Surinaamse leiders, de Surinaamse politiek, ja, is niet ingericht op de problemen van de 21ste eeuw. Ze lossen problemen op uit de vorige eeuw. Ik denk ook dat ze dus het buitenland nodig hebben, niet voor geld, maar om die problemen eerst op te lossen. Want weet je, die problemen zijn gemaakt door de mensen die nu aan de macht zijn. Ja. Nou, ik weet, iedereen kent die quote van Einstein. Ja. Je kunt niet dezelfde dingen blijven doen en verwachten dat je andere dingen krijgt. Dan ben je met waanzin bezig. Ja. We zien hè, dus net wat u zegt, hè, van dat er beloftes gemaakt zijn. Die hoopgevend waren, verandering, vernieuwing. Ik geloof er ook in, hoor. Ja, precies. Maar we hebben het eerste wat we gezien hebben is dat hij dus die beloftes met de voeten betreden heeft. Ik hoorde u zeggen van hij kan nog zeg maar het roer omgooien. Waarom vertrouwt u erop dat hij nog het roer kan omgooien? Omdat ik wil geloven, hoort goed wat ik zeg, ik wil geloven, ja, dat meneer Santokki echt meende wat hij zei toen hij op verkiezingstoer was. Ja? Ik wil niet geloven. Ja. Dat hij op verkiezingstoer was en bezig was Surinamers doelbewust zand in de ogen te strooien. Want als ik dat ga geloven, dan ga ik andere dingen over hem schrijven. Ja, maar mevrouw Kramp, het is een meneer die toch wel een statuur heeft. Hè? Jarenlang oppositieleider, heeft tegenaan geschopt. Hij is politieman geweest, een van de hogere rangen. Dus het is ook een meneer die een staat van dienst heeft. Ik ga ervan uit dat iemand weet waarvoor hij staat. Toch? En dan vervolgens de draai van 180 graden maken. Dus daarom blijf ik geloven dat hij die draai terug kan maken. Ja, u denkt want van... Anders, ja? Ja, want anders, anders heeft hij al die tijd een heel groot toneelstuk opgevoerd. En hebben die mensen die dachten dat ze slim waren gewoon op een Fata Morgana gestemd. Ja. Op iemand die gewoon bezig was een strategie uit te zetten om Suriname nog dieper in de put te krijgen. Nou, dat wil ik niet geloven. Vanaf dag 1, hè? Vanaf dag 1 hebben Surinamers vanuit het binnen- en buitenland, hè, diaspora, continu, zeg maar, allerlei zaken die niet goed gingen, die hij beloofd had, met de voeten betrad, hebben ze hem onder de neus, onder zijn aandacht gebracht. Ja, dat klopt. Toch? Continu. Ja. En we zitten nu, zeg maar, een jaar en ongeveer 7-8 maanden verder. En we zien dat geen van de zaken die hij beloofd had en vervolgens anders heeft gedaan, dat die daarop terugkomt. He, bedoel, of je neemt je mensen niet serieus, je respecteert je mensen niet, of je bent in je... Of er is iets tussen de oren geknapt. Ja, al die dingen kunnen we. We gaan het niet weten tenzij hij ons deelgenoot maakt van zijn denkproces en van zijn overwegingen. Ja. Dus dan blijft het dan om te gissen. Ja. En hij doet dingen waardoor we de gissingen maken die ook niet goed zijn voor het gemoed van mensen. Want je kunt niet zo lang zo negatief blijven doen en denken. Vervolgens zit hij lachend in zijn al. Hij lacht overal en ik denk, man, er is even helemaal niks te lachen. Je begrijpt je bevolking niet. Je hoort niet wat mensen zeggen. Om je heen zitten er dus mensen die je afschermen van de realiteit die je ook moet kennen. Ja. Dus ga nou een half jaar die realiteit in. Schaf de dingen af die de mensen pijn doen. Want omdat hij doet wat hij doet, kan hij dus ook niet corrigeren. Mm-hmm. Dus hij kan bijvoorbeeld zijn vicepresident niet corrigeren. Maar hij doet dezelfde dingen. Ja. Weet je, het is, hij laat zien aan jonge Surinamers dat dit is wat je doet wanneer je macht hebt. Dat laat hij ook zien aan zijn zoon en zijn dochter. Ja. Dus stel je voor dat die straks politieke ambities hebben, gaan ze hetzelfde doen. Ja. Nee, er moet iets anders gebeuren. Linksom of rechtsom, er moet gewoon iets anders gebeuren. En
Weet je, we kunnen een heleboel dingen gissen. We kunnen gissen dat, dat de maffia Suriname overgenomen heeft. Ja, helemaal. Nou, ja. Wat ja. sommige mensen doen. Ja. En ik denk dat in Suriname georganiseerde misdaad, daar heb ik het echt over big dogs, hè. Ja. Ik heb het niet over kleine kruimeldieven die iedereen pakt en in de grond stopt. Ik denk dat die georganiseerde misdaad gewoon stevige voet in de grond heeft. Maar de wereld houdt van Surinamers. Zullen we nou eens een keer zelf van onszelf gaan houden? Zullen we nou eens een keer beter gaan zorgen voor onszelf? En zullen we alle positieve krachten in de wereld gebruiken om die gekke dingen die ons gewoon misleiden, om die dingen weg te duwen? Ik bedoel, dat moet toch kunnen? Ja, weet je, en als je er niet in gelooft, ja, dan houdt het verhaal op, dan doe je het licht uit. En dan valt de duisternis en dat is het dan. Ja, u zegt dat ja. U zegt de correctie moet komen. U heeft twee mogelijke actoren daarin genoemd. U zegt het parlement moet hier nou bij optreden. Die moet de president erop wijzen dat zoals het nu gaat, die goed gaat. En dat er een correctie moet gepleegd worden. En dan heb ik het niet alleen maar over de first lady. Maar op allerlei fronten en allerlei deals die gesloten worden. Noem maar op. Hebt u vertrouwen in dat het parlement inderdaad het vermogen heeft en ertoe in staat is om deze president tot orde te brengen? Dan vraagt u me wat. Dan moet ik dus iets meer vertellen over hoe ik kijk. Santokki heeft de verkiezingen gewonnen. Ja. Met 20 zetels. Ja. Die heeft hij gewonnen omdat er mensen op hem stemden die anders nooit op hem zouden stemmen. Klopt. Dus mensen waren echt klaar met dat ding wat er 10 jaar was. Ja. Maar die partij die er 10 jaar was, die heeft niet overweldigend verloren. Laten we elkaar chemietje noemen. Klopt. Die zit nog in diezelfde DNA met 16 zetels. Klopt. Dus dat betekent dat er dus nog heel veel mensen in Suriname zijn die in dat oude ding geloven. Ja. En daarom moet Santokki zijn best gaan doen om te laten zien dat dat oude ding niet klopt. En die mensen zitten in dat parlement, dus die hebben ook weinig recht van spreken. Want in de 10 jaar in die 2 verkiezingstermijnen hiervoor, zijn ze ook tekeer gegaan als beesten met het geld van de Surinamers. Mm-hmm. En zitten mensen in het parlement die de pot van de kinderopvang leeggevreten hebben. Ja. Ze zitten er nog. Ja, ja. En zitten mensen die hebben meegewerkt aan het feiten, aan het leegroven van de staatskas. Die mensen zitten nog in het parlement. Dus een parlement als instituut in een democratie zou inderdaad de president terecht wijzen en corrigeren. Maar dit parlement is zwak. Dit parlement is ook zwak gemaakt, bewust, door de vorige president in de correctie, in de aanpassing van onze oorspronkelijke grondwet. Ja. Want dat parlement heeft minder te zeggen over de president dan dat parlement daarvoor had. Dus al die dingen hebben we zo ingericht dat, dat boeven door kunnen gaan. Ja. En Santokki heeft ons beloofd dat hij als rechtschapend politieagent met het hart op de goede plek en de hersens ook, dat hij vanuit dat idee hier een eind aan zou maken. En vervolgens blijkt dat hij de boeven dient. Nou, hoe teleurgesteld moet je dan niet zijn als volk? Ja, zeker. En dat, ik wil geloven, ik wil echt, en dat doe ik echt mijn best, want ik ben helemaal geen Santokki-hater of wat dan ook. Dat is niet mijn ding. Ik ben pro-Suriname. Weet je, iedereen die het voor Suriname goed voor heeft, die ga ik juichen. Ben ik cheerleader van. Ik ben cheerleader geweest van meneer Santokki toen hij nog in de VHP, toen hij nog politicus partijleider was en zijn verhaal verkondigde. Ik was een van zijn cheerleaders. Ja. Ik vertelde aan mijn zussen, jullie moeten voor deze man gaan. Ja. Nou, ik zou het nou niet meer doen. Mm-hmm. U zou dat nu niet meer doen, gelet op wat hij allemaal nu aan het uitspoken is. Nee. Klopt, want hij toont ook geen berouw. Nee. Hij toont geen respect voor zijn volk. En hij heeft daarvoor heeft hij andere dingen laten zien. Dus ik wil geloven dat hij een andere kan. Dat wil ik echt geloven. Mm-hmm. En ik wil geloven dat hij begrijpt dat hij het andere moet gaan doen. Wat hij beloofd heeft, dat geloof ik echt. En dat hij snapt
dat het voor hem nu echt 5 voor 12 is. Dan wil ik ook geloven. Want als ik dat niet geloof, dan ga ik alles op alles zetten om te zorgen dat het voor hem 12:15 is. Want dit is gewoon absurd wat hier gebeurt. Ja. Surinamers moeten dit niet meer willen. Weet je, we gaan achteruit. Onze kinderen gaan achteruit. Mm-hmm. Ons onderwijs is bagger. Ja. Zelfs op de universiteit is het bagger. Want we zien het toch? Ja. Of kijk ik verkeerd? En ik kijk niet alleen met Hollandse ogen, maar er zijn mensen die dat zeggen. Het is helemaal niet waar. Ik kijk gewoon met hele ontwikkelde ogen en ik denk... En ik zeg niet dat Suriname morgen overnight een modeldemocratie moet zijn. Maar laten we keuzes maken die richting opgaan, maar die keuzes die maken we niet. Dus we klagen over Santokki in Dubai. We laten hem gaan. Het parlement dat zegt niet dat feest gaat niet door. Het parlement zegt niet wat doet de first lady in het zakelijk contract. Mm-hmm. Hij heeft helemaal niks te zoeken. Mm-hmm. Wat doet de first lady op het kabinet? Hij heeft niks te zoeken. Ja. Hij heeft helemaal niks. We hebben voor haar iets ingericht. Laat het daar dat ding gaan doen. Kortom, van het parlement... Dat zeggen we allemaal niet. Ja, van het laten het gebeuren. Ja, en van het parlement hoeven we dat allemaal niet te verwachten. Hè? Heb je dat goed toegelicht? Het parlement heeft zichzelf zo'n beetje toch wel buitenspel gezet. Gelet op de historie, de mensen die daar zitten, die allemaal boter op hun hoofd hebben. Dus kritiek leveren, dat zal altijd als een boemerang terugkomen. Klopt. Waar zit dan de... En dan doen we dan ook, zeggen we, ja, weet je, wie ben jij? Jij, de vorige regering, heb je dit gedaan. Heb je... Ja, dus, en Santokki die wekte de indruk dat hij daar een hout toe zou roepen. Van, dit doen we niet meer. In onze democratie doen we deze dingen niet meer. En het gaat ontzettend... Weet je, ik ben verander manager geweest in grote organisaties. Dat gaat, dat is een hartstikke taai. Ja. Want mensen moeten eerst zien dat ding echt effect heeft. Maar dat arme ding, dat gaat gewoon door. Ja. En het is lethargisch. En tijdens deze COVID worden in Suriname mensen schathemelrijk van bodybags. Waarom zijn die dingen nodig? Die zijn helemaal niet nodig. Ja. Het is helemaal niet nodig om de mensen met COVID aparte begrafenissen te geven. Maar dan hebben ze in Suriname de Surinamers... Hebben ze de Surinamers wijs gemaakt? Dus wordt iemand rijk van aparte lijkkisten en aparte bodybags. Ja. Volgens mij zijn we het enige land in de wereld die het zo inricht. Dus al die dingen die gebeuren, gewoon in de aanwezigheid en onder leiding van deze president. Dus het land is gewoon, het is chaos. De structuren om te besturen, de governance, die is kapot. Het begint met dat de governance op het hoogste niveau kapot is, namelijk dat de president zijn echtgenoten betrekt. In staatsaangelegenheden. Mm-hmm. En het ook gewoon zegt. En dat niemand zegt, president, bent u wel goed bij uw hoofd? Ja. Verbaast u dat niemand dat zegt? Ja, het verbaast me dat niemand in het DNA dat zegt. Want dat zegt dus iets over de kwaliteit van hoe we in die DNA zitten. Mm-hmm. Maar weet u, ik wil niet opgeven, want op het moment dat je zegt, het komt nooit meer goed met Suriname, dan zeg je dus... Over 5 jaar is het gewoon een land met plezantrijke mensen, 10%, en de rest zijn tjollers, weet je, en ik ben een spiritueel mens, en dan denk ik, daar hebben onze ouders, onze voorouders uit China, India, Afrika dan die hele ingewikkelde route voor gemaakt, kan niet waar zijn. Ja. Ik geloof dat het goede altijd overwint. Ja, dat geloof ik. Nee, zeker. En wat er nu in Suriname gebeurt is niet goed. Op geen enkel niveau. Het goede moet overwinnen, zegt u. Maar het wordt soms een handje geholpen. Het parlement gaat het niet doen. Hoor ik u zeggen van het volk van Suriname. Die moet dit niet pikken. Die moeten dus nu afdwingen dat zaken anders gaan. Ja, maar u hoort me niet zeggen, en dat wil ik echt benadrukken, u hoort me niet zeggen dat meneer Santokki naar huis moet. Want dat wil ik niet. Dat mag niet. Ja, hij moet gaan doen wat hij beloofd heeft. Punt. Ja. Nee, duidelijk. Dat moet hij gaan doen. Ja. Maar goed... Want op het moment dat hij nu weggaat, dan wordt er dus iets... Dan gaat Suriname echt met de ratten schreden naar beneden. Mm-hmm. Want ik zei niet voor niks. Er zitten 16 mensen van de vorige regering. Zitten nog onder het parlement, hè? En ik heb geen van ze, horen zeggen, het spijt mij dat ik me zo gedragen heb in die vorige regering. Ja. Ik had het zo niet moeten doen. Maar nu jullie me het vertrouwen opnieuw gegeven hebben om deel te worden van deze DNA, dan ga ik mijn stinkende best doen om te zorgen dat het beter gaat. Nee, wat ze doen,
Ze voeren zogenaamd oppositie. Nee, ze voeren geen oppositie. Ja. Want ze hebben geen alternatieven. Oppositie betekent dat je zegt dit en dit en dit is niet goed. En ja. dat je een idee hebt over hoe je het dan beter kunt inrichten. En het dan ook gaat doen. Want die macht zouden ze moeten hebben. Dat het weggehaald is uit de grondwet. Ja, dat was iets van hun lijden. Die moeten ze ook wegsturen. Ja, maar mevrouw Kramp, het volk is natuurlijk niet meer zo volgend hè, als voorgaande generatie. We hebben nu, geloof ik, een assertieve burger die toch wel kan afwegen wat in het belang van het land en van hunzelf is. Als deze president het niet kan opbrengen, toch, tot nu toe, ja. om zaken zoals die dat hoort, lees in goede banen te leiden, beloftes ja. die gemaakt zijn om die ook na te komen, en, ja. en juist met allerlei capriolen bezig is, hè, naar Guyana en ja. allerlei projecten daar weggegeven, ja. weet u. Dus het volk ziet dat deze man toch wel continu bezig is, in belang van een kleine groep misschien, zich verdienstelijk te maken, maar niet in het belang ja. van de grote gemeenschap. Ja, misschien is hij door die kleine groep gegijzeld en dan weten we het niet. Ja, dan mag het volk toch niet onderlijden. Ja, dat vind ik ook. Ja, en dan moet toch het volk uiteindelijk... als zo iemand niet in staat is tot zelf inkeer te komen, inzicht. Van een president zou je moeten verwachten dat een man is, zoals u zegt, die toch wel een hoger intelligentieniveau kan bereiken. Als hij 's avonds in zijn bed ligt, dat hij toch de dag even voorbij laat gaan. Kijk naar waar sta ik over 3 jaar, als ik dan campagne voer. Ik bedoel, met die gedachte zou hij nu toch al lang bezig moeten zijn met het corrigeren van de verkeerde koers die hij ingeslagen is. We zien het allemaal niet gebeuren. Ja, waarom? Dat had hij ons beloofd en ja. dat had ook ik gehoopt. Ja, en waarom zou dit volk dan nog moeten vertrouwen dat het goed komt? En dat we koste wat kost, maar dan die man in het zadel moeten houden. Omdat we bang zijn dat Bouterse weer terugkomt? Nou, dan onderschatten we het volk misschien iets te veel. Ik denk dat er een heleboel dingen spelen. Ik denk dat angst speelt, dat ja. is één. Ja. Want we hebben natuurlijk intussen in onze geschiedenis hebben we dus ook de ervaring van militaire macht en klappen en schoppen en trappen en kogels. Ja. Ik bedoel, mensen die praten heel lief over Bouterse, maar ik begrijp niet waar het vandaan komt. Ja. Dus dat hebben we dus ook in onze geschiedenis. Mm-hmm. Daarom is het ook zo wonderlijk dat we het uit vrije wil iemand kiezen die ons die onze democratie kapot schoot. Ja. Weet je, het vergelijkt het altijd met een vrouw die wordt helemaal de hoek ingeschopt elke dag. Ja. En uiteindelijk kan ze vrij zijn. En wat denk je, ze gaat die man opnieuw kiezen. Ja. Dat is wat we gedaan hebben. Ja. Oké. Okay. Dat gezegd hebben, niet achteruit kijken, vooruit kijken. Ik heb net gezegd nadrukkelijk, ik vind dat Santokki gewoon moet gaan doen wat hij beloofd heeft aan Surinamers, niet aan zijn vrouw. Wat hij aan zijn vrouw beloofd heeft, is volstrekt irrelevant. Mm-hmm. Punt. We moeten ook ophouden van die first lady iets te maken wat het niet is. Dat is ook onder Bouterse gebeurd. Ja. Als ze dan wil dienen, laat ze dienen op een manier die gaat over sociale dingen. Laat ze daarover meepraten, meedenken, etc. Weet je, ze krijgt een salaris hoor, dat is ook zo'n ding. De mm-hmm. first lady krijgt een salaris. Mm-hmm. Volgens mij is Suriname het enige land die de first lady een salaris geeft. Dat is ook onder de vorige leider gebeurd. Ja. Dus als we als Surinamers vooruit willen, dan moeten we dus radicaal andere dingen gaan doen. En volgens mij gaan we Santokki, volgens mij kunnen we Santokki helpen. Zo kijk ik ernaar, denk ik. Ja. Weet je, die man die heeft dit beloofd. Hij heeft het niet beloofd omdat hij niet wist wat hij anders moest zeggen. Hij heeft het beloofd omdat hij geloofde dat het kon. Hij is opgevoed als politieagent op een gerenommeerde politieacademie. Dus daar heeft hij ook niet 4 jaar lang gedaan alsof hij speelde. Dus laat hem gewoon gaan helpen. En laat de diaspora hem gaan helpen. Nou, ik ben van de diaspora. Ik heb geen geld, maar ik heb wel kapitaal. Namelijk, ik kan nadenken. Ik ben gedreven, ik kan meehelpen nadenken over hoe je dingen op het niveau van de bevolking inricht. Zoveel me niet te hebben, zoveel me niet te kiezen ervoor, maar ik schrijf en mensen kunnen mijn dingen lezen. Dus dat is wat ik doe. En ik vind dat Surinamers de plicht hebben om Santokki te helpen. Want dat is ook democratie. Dat je
je degene die je hebt gekozen om je president te zijn, dat je die gaat helpen om de goede dingen te doen. En als dan blijkt dat hij niet wil, jaag hem weg. En ja, kies een betere. Ja. En tot nu toe heb je de indruk, mensen die van goede wil zijn, die het vermogen hebben mogelijk een steentje bij te dragen, hebt u de indruk dat hij daar ook de mensen voor benaderd heeft en mee, zeg maar, heeft willen nemen om in dat proces naar ontwikkeling hun bijdrage te leveren? Ik denk dat hij doet, dat gewild heeft. Maar u moet niet vergeten, wie is de directeur van zijn kabinet? Ja. Ja. Zijn vrouw is onderdirecteur en de directeur is een andere meneer. Ja. Ja. Probeer, als je in een organisatie werkt, probeer de baas of de vrouw van de baas kritiek te geven. Wie kan dat? Wie doet dat? Wie is zo autonoom genoeg om te denken, hier sta ik, dat is wat ik vind en ik ga het uitspreken ook. In een gekoloniseerd land doen mensen dat niet. Nee. Niet gauw. Ja. Dus ik vind het geweldig om te merken dat mensen assertiever worden. Ja. Dat links en rechts uit de kast komen en hun ding doen. Mm-hmm. Ik vind het af en toe ook leuk dat mensen met grapjes en met humor het doen. Ja. Want dat heeft ook een functie. Maar alleen grappend de wereld doorgaan als wat Surinamers vaak doen, dat gaat ons niet helpen. Want het is een te serieuze zaak. Ik zei net, er is een generatie Surinamers, dat zijn alle Surinamers die 50 jaar en jonger zijn, die weten niet beter. Dus dat betekent dat mensen van mijn generatie, mensen hebben opgevoed in afhankelijkheid, in niet beter weten, in duisternis. Dat moeten we ons gaan aantrekken. Ja. Dat is wat democratie is. Niet iedere keer wijzen naar die Santokki, et cetera. Santokki is niet een instituut, de president is het instituut. De president. Het idee dat we zelf kiezen wie ons leidt. Ja. En dat we met die persoon in verbinding zijn, dialogen hebben, constante dialogen, aan één stuk door, kritiek, boos, dat mag allemaal. Vervolgens, maar het leidt ertoe dat het beter gaat. Daar gaat het over. Ja, maar we weten dat het systeem verrot is. Het systeem, ja, helemaal. Het systeem is corrupt. En het systeem heeft mensen zo afhankelijk gemaakt van het systeem. Ja, daarmee het geheel kan blijven functioneren zoals men dat doet. Dat klopt, maar het systeem is door ons gemaakt, door mensen gemaakt. Het systeem is geen natuurwet. Ja maar daarom wil je dat systeem overhoop halen, radicaal daarmee breken, dan zal het van onderaf moeten gebeuren. Verandering moet van binnen komen. En verandering zal niet van het parlement komen, want daar zitten allemaal van die ja-knikkers. Zo'n beetje toch wel mensen die het doen, omdat ze in het systeem afhankelijk gemaakt zijn. En ze zijn blij dat ze per maand een aardig salaris binnenkrijgen. Ja. Daarmee hoeven zij geen armoede te lijden. Terwijl hun buurman met moeite toch wel de eindjes aan elkaar kan knopen. Precies. En dus die mensen gaan het niet doen. Maar meneer Carteram, er zijn genoeg mensen die het wel wilden. Want dat zijn de mensen die gestemd hebben. Dat zijn de mensen die 20 zetels aan Santokki gegund hebben. Ja. Dus, en dat is wel degelijk een beweging van onderaf. Duidelijk. Alleen moeten we er zo naar gaan kijken, want we kijken er niet zo naar. Ja. Ook wij, critici, kijken met oude ogen ernaar. En ik zeg, nee, die mensen die hebben gestemd op Santokki, die hebben gestemd omdat ze geloven in verandering. Ja. Waarom doet het zo pijn dat hij ze dat niet gegeven heeft? En ik zeg, niks naar huis jij. Gewoon gaan doen wat je ons beloofd hebt. Ja. Ik ben toezichthouder geweest in organisaties in Nederland, grote organisaties. Ja. Op het moment dat de bestuurder niet doet wat hij belooft, dan krijgt hij eerst de gelegenheid om het te veranderen. Ja. En als hij dat niet doet, dan kan hij gaan. En u zegt dan van, eerst ga je doen wat je beloofd hebt. En de vierde macht, die moet actief worden. In actie komen, niet met als doel hem omver te werpen, maar afdwingen. Nee, om hem te versterken. Ja, ja. Nodig hem voor mij part uit op een plenaire volksmeeting. Ja. Vertel aan hem hoe je naar de wereld kijkt, wat er pijn doet. Doe het niet in het parlement, want het parlement is op dit moment gewoon een hele
verdrietige verzameling. Ja. Weet je, de democratie is niet iets wat alleen maar in de DNA gebeurt. De democratie is iets wat elke dag om je heen gebeurt als je in een democratie leeft. Aan de democratie neem je deel, die onderga je niet. Je neemt dat deel aan. Ja. Je spreekt je uit. In een democratie telt elke stem. Dus ook de stem van de mensen van de NDP. Want ik zeg niet dat die mensen van de NDP weg moeten. Wat ik zeg, is dat we ons bewust moeten zijn dat die mensen er zijn en dat hun agenda altijd een andere agenda was. Dus dat is ook de reden waarom ik vind dat Santokki niet weg moet. Santokki moet gewoon blijven. Hij moet gaan doen wat hij beloofd heeft. Dat is hij verplicht aan zijn stand. Dat is hij verplicht aan de Surinamers. En Surinamers gaan hem helpen om dat te doen. En dan gaan we weer trots worden. Want nu kunnen we niet trots worden. Nu zitten we constant in armoede. En kijken en denken van ja, wat gaat er weer gebeuren? Weet je, Santokki is geen god hoor. Iedereen in Suriname kan president worden. Ja, sorry. Santokki is een president. Het is een mens van vlees en bloed zoals jij en ik. Hm. En die moet je af en toe corrigeren. En je corrigeert hem niet als je hem naar huis stuurt. Dan straf je een heleboel mensen nu op dit moment. En het is niet zo dat het politiek leiderschap in Suriname dik gezaaid is. Dat is niet zo. En je moet voorkomen dat je een beweging krijgt die vervolgens leidt tot nog kwalijkere zaken. Dus daar moeten we ook gewoon realistisch in zijn. Daarom vind ik dat meneer Santokki, en ik hoop dat hij dit hoort, dat hij gewoon moet blijven. Punt. Blijf. Maar zorg dat die vrouw van je weggaat uit het beeld, want het leidt veel te veel af. Het is hinderlijk, het voegt niks toe. Bovendien, het breekt je presidentschap af op akelige manieren. Mm-hmm. Weet je, die vraag is ook aan je gesteld in een interview. En die vraag is niet voor niks aan je gesteld. Maar zolang je dit blijft doen, komt er geen serieuze zakenpartner in Suriname zaken doen. En dat heb je in je eigen macht. En als die vrouw vindt dat ze president moet worden, gaan ze dan een politieke partij gaan oprichten, kijken wat ze maar gemaakt is. Wellicht dat ze aan het voorsorteren is, dat ze die ambitie wel heeft. Misschien heeft ze die ambitie. Weet je, dat kan allemaal in de macht. Het is heel legitiem hoor, om die ambitie te hebben. Te wonen in Suriname, dat is hartstikke legitiem. Ik heb daar ook geen oordeel over. Ja. Maar doe het dan. Ga het dan doen. Maar doe niet wat je nu doet. Ja. Want je maakt nu het presidentschap, niet de president, ik bedoel dat Santokki, maar het presidentschap, de functie, het instituut waar dat ding voor staat, dat maak je kapot. Surinamers hebben hun presidentschap als instituut al kapot gemaakt. Door de vorige termijn te kiezen voor iemand met een akelige cv. Ja. Dus zullen we nu onszelf gaan corrigeren. En laat dan meneer Santokki ons instrument zijn. Duidelijk. Dank. De oproep was helder en duidelijk. Nogmaals, ik hoop, het komt wel zeker terecht of hij daar iets mee doet. Ja, dat blijft een grote vraag. Ik heb een hart hoofd in. En, ja, daar ben ik niet verantwoordelijk voor. Wat mensen, dus ik ben alleen verantwoordelijk voor wat ik zeg. Ja. Maar ik ben niet verantwoordelijk voor wat hij doet. Maar ik hoop echt dat wat ik bedoel en wat ik gezegd heb goed is overgekomen. Ja. Uiteindelijk was de keuze voor Santokki de keuze voor een beweging van onderaf. Ja. Surinamers, vergeten jullie dat niet. Dat was het. Ja. Want anders hadden ze gestemd op het oude ding. Maar er hebben nog genoeg mensen op het andere oude ding gestemd. Bekendelijk is dit het resultaat van de oude politiek. Hè? Ik bedoel, hou ze voor de gek. Beloof ze van alles. En uiteindelijk doe je datgene wat je denkt dat jij moet doen. En interesseert het je niet. Ja, en het corrompeert. Ja. Meneer Katerap, ja. Het corrompeert alles. Ik heb u in een gesprek wel verteld. Ik heb in Suriname gewoond. Ja. Je kunt niet corrupt zijn en in Suriname wonen. Dus ook al die mensen die doen dat ze niet corrupt zijn, dat ze leugen. Alles in Suriname is corrupt. Mm-hmm. Maar het gaat omdat we bewust zijn dat er dingen zijn die we kunnen veranderen. Alles in Suriname is corrupt. Zo lang is dat ding doorgegaan. Alles. Zelfs het kopen van een pen is corruptie. Dat is het niveau waar we nu zijn. Dat kunnen we het ontkennen. Ja. Maar ik wil ze aantonen waarom het wel waar is. Ja. Nee, duidelijk. Daarom zeg ik dat het systeem verrot is. Ja. En het begint en we kunnen het veranderen. Ja, het is in onze handen. Ja. Het is niet bij God, het is niet bij de macht, het is niet bij meneer Santokki. Het is bij ons. Ja. Oké, nogmaals, het ligt bij de kiezers, het ligt bij de burgers. Ja. En die moeten nu in actie komen, eisen dat gedaan wordt wat beloofd was.
Ja. En zo niet, dan biezen pakken en wegwezen. En dat is legitiem, want ja. Hij heeft het beloofd. Ja. En het is gewoon hartstikke legitiem. Ja. En het gaat niet om zijn echtgenoot of zo, weet je. Ik bedoel, als die mee wil doen, doet ze mee. Moet ze zelf weten. Alleen zo, als ze nu meedoet, is het niet goed. En de staat hoeft ook niet voor alles op te draaien, toch? Waar mensen het met minder moeten doen, vind ik dat daar een stukje bescheidenheid ook bij past. Ja? Ja. En dit is toch wel schofferend, vind ik, zoals dat nu lees naar buiten toe wordt uitgebeeld. Nee, het moet ook een keer ophouden. We moeten ook ophouden met klagen, weet je, want we klagen al vanaf 1975. Mm-hmm. En dus worden we straks 50 en dan klagen we nog, ja. Hebben we nog het vuur niet aangestoken voor iets anders. Ja. Oké. Okay. Wellicht dat nieuwe generatie politici gaan opstaan. Ik zag trouwens een ontmoeting van Surinaamse vrouwen, georganiseerd door... Hè? Ik vond het een prachtige ontmoeting. Ja. En ik deel toch wel de stelling dat Suriname toe is aan een vrouwelijke president. Wellicht dat ik denk dat Suriname toe is aan leiderschap dat veel inclusiever is. En over het algemeen, dat is ook aangetoond, ook wereldwijd. Zie je dat bij vrouwen beter, komt het bij vrouwen beter uit de verf dan bij mannen. Mannen die, ja, weet je, zeker mannen van boven de 50, die hebben toch nog steeds een ego-dingetje. Ja, ze zijn te veel met zichzelf bezig, hè? Ja. Ja. Het was mij weer een genoegen. I love them too. Ja, nee, oké. Okay. Ja. De natuur zit nu gelukkig zo in elkaar. Maar de praktijk zien we dat het soms tot ellende leidt. En ten koste van het allerergste is dat het arme volk steeds armer wordt. Ja, en dat is het ergste. Dat is ook wat gruwelijk is. En per saldo zijn Surinamers, als mensen, dus als individuen, zijn ze per saldo armer dan in 1975. Ja, ja, oké. Dus eigenlijk zouden alle mensen die in oude politieke partijen zitten nu gewoon aan de kant moeten. En dan zou er iets totaal anders moeten zijn, maar ja. Is dat een onmogelijke klus? Dan hebben we het over een revolutie. En het woord revolutie roept in Suriname akelige dingen op. Terwijl op het moment dat ik het woord revolutie gebruik in deze context, heb ik het over een sociale revolutie. En ik had gehoopt dat de keuze voor Santokki daartoe geleid had. Ja. Want dat is wat hij beloofde. Hij beloofde namelijk sociaal andere dingen te gaan doen. Te zorgen dat de samenleving anders ingericht zou worden, zodat we ander gedrag zouden gaan vertonen. Ja. Daarom had hij mij aan zijn kant. En ik ben echt waar, achter de schermen ben ik een groot pleitbezorger geweest van stem op die man. Ja. Nee, met u samen veel meer mensen die nu teleurgesteld, kritisch ook hun punt maken. Niet dat ze tegen wie dan ook zijn, maar het is veel meer dat men ziet wat er lees het land en het volk gebeurt. En Surinamers hebben nu toch uiteindelijk het recht om een keer ook normaal te kunnen leven. Ja, maar daar gaan we nu in een ander gesprek over, maar ik wil het toch even gezegd hebben. Suriname heeft alles om gewoon een welvarend, rijk land te worden. Zeker. Met voedsel en onderdak voor iedereen. Ja. Moet je naar het land kijken. Moet je kijken wat er allemaal in de grond zit. Ja. Maar vervolgens hebben we leiders. En vandaag hebben we het over Santokki. Maar de vicepresident is van hetzelfde verhaal. Hoor. Laten Zonder we ons meer. Niet gek maken. Ja, maar hetzelfde verhaal. En dan kiezen we dit soort types om ons te leiden. Dat moeten we dus niet meer doen. Dus moeten we ons eigen leiderschap. Dat is ook mijn thema. We moeten ons eigen leiderschap weer ter harte gaan nemen. We moeten zelf voor onze democratie zorgen. Die democratie is in onze handen. En meneer Santokki mag erover waken. En hij mag het uitdragen. En het parlement die moet gewoon zorgen dat die democratie beter van de grond komt. Maar de afgelopen 50 jaar hebben we totaal andere dingen gedaan. En het wordt nu tijd dat we dat ding omkeren en met elkaar andere dingen gaan doen. Ook en iedereen. Hè? Ik heb helemaal geen hekel aan wie dan ook. Volgens mij ben ik een redelijk inclusief mens. Alleen onze uitkomsten, onze inspanningen moeten andere zijn. Want pas wanneer onze inspanningen andere zijn, zijn onze uitkomsten andere. Kan iemand me uitleggen hoe het kan dat een jonge man van nog geen 30 binnen mum van tijd multimiljonair is in Suriname met wat? Ja, nee, ik zou het niet kunnen verklaren. Ja. Dat bedoel ik. Ja, nee, niet op zeg maar de normale zeg maar manier van handelen doen.
Want daar heb je meer tijd voor nodig. Maar er zijn sommigen die toch wel een bepaald netwerk kunnen ontwikkelen. Maar precies wat u nu zegt, daar heb je meer tijd voor nodig. Ja. Dat geldt voor Suriname ook. Ja. We hebben tijd nodig en we moeten de tijd gebruiken om de goede dingen te gaan doen. We moeten nee zeggen tegen corruptie. Gewoon nee. Ja. Nee, punt. Maar het betekent dat het ons leven in eerste instantie moeilijk gaat maken. Want ja, het hele systeem is corrupt. Dus ja. Als je nee zegt, ja, dan heb je kans dat je dingen de eerst komende half jaar niet krijgt. Het probleem is dat we het geen leiders hebben gehad tot nu toe, denk ik. Klopt. Die toch wel heel, visionairs zijn geweest. Ik heb er een essay over geschreven, ja. Hoe onze leiders eruit zien. Ja. Ja, dus geen maatschappijvisie. Zijn niet echt een herder die met hun volk ergens naartoe wil. Nee. Maar het zijn mensen die gewoon op korte termijn denken. En vooral naar zichzelf toegericht zijn. En hun omgeving. En dat maakt Suriname nu in de afgelopen 46 jaar toch het land wat het is op dit moment. En daar moet, denk ik, afscheid van genomen worden. En leiders... En het afscheid moet radicaal zijn. Ja. Niet een klein beetje. Want anders begrijpen mensen het niet. Ja. Mensen begrijpen niet waarom dit wel en dat niet. Nee, dat snappen ze niet. Nee. En dat ligt niet aan die mensen. Dat ligt aan de mensen die het uitleggen en die het aan te presenteren. Ja. Aboem, dank u wel. Volgende keer. Yes. Goed, u ook bedankt voor deze gelegenheid. Graag gedaan. Ja, oké. Okay, dank u wel. Dag, dag. Dag, hoor. Dag meneer. Dag. Dat was mevrouw Filia Kramp, lieve mensen. Een beetje langer, maar dat moet kunnen.